Maar zijn talent hier voetballer Sander van der Heijden miljonair worden kennen. De voeten woon wel, de holle net. Trok mentale problemen hellen er de absolute top net. In het skaat van die top beleven zowel de voetballer als de mens van der Heijden hichte en dieptepunten. Een bijzonder verhaal hoe een roerige carrière. Op het moment dat je bij Cambuur voetbalt en je trekt het shirt aan, dan blijft dat altijd iets speciaals. Ik hou wel van aparte mensen. Nou, Sander is gewoon een apart man. Ik ben wel iemand die het maximale van mezelf verwacht. Voor het niveau in Friesland is het waarschijnlijk wel een van de beste die er ooit geweest is. Als we toen konden wat we nu doen met jonge spelers, ja, dan hit het wel uit. Daar ben ik heilig van overtuigd. Dan ga je het veld op en vanaf dat moment is het, die knop gaat om en dan denk je nergens meer aan en dan ga je lekker voetballen. Sportclub Cambuur begint aan een nieuw seizoen. Sander van der Heijden is er nog altijd bij, maar zijn contract rent af en dus is het mogelijk zijn laatste jaar. Goed, ik heb altijd gezegd, als ik fit blijf en de club wil verder en ik wil zelf nog verder, dan zie ik geen reden om absoluut te stoppen. Maar goed, ik moet ook zeggen, ik heb er nog niet echt over nagedacht hoe het eind volgend jaar, eind mei, begin juni ervoor staat. Nou goed, dat zien we wel. Voor elke wedstrijd ga ik naar het graf van mijn vader toe. En dan ben ik hier en dan praat ik even met hem en dan bepraat ik de week even. En dan praat je over de wedstrijd. En dan, dat doet me altijd wel, dat geeft me gewoon wel een goed gevoel. Mijn ouders gingen altijd kijken vroeger. En ze hebben altijd gezegd van, je moet zelf weten wat je wil. En als je wil voetballen, dan staan we erachter. En waar we kunnen brengen we je overal naartoe. En staan we achter jouw keuze. En dat hebben ze altijd gedaan, van jongs af aan. En toen heb ik op een gegeven moment het gered om betaald voetbal in te mogen. En toen werd ik profvoetballer, wat altijd een droom was geweest. En toen zei ze ook nog steeds, daar was mijn vader er ook nog steeds altijd bij. En mijn moeder ook. En op die manier, op een of andere manier geeft het mezelf een goed gevoel. En dat hij er toch een beetje bij is. En dat je met hem praat op de wedstrijddag zelf. En dat doet me goed. Ja, het was altijd voetballen, veldje voetballen en weer trainen. En school die leed daar ook wel onder, moet ik zeggen. Maar ja, goed, en mijn vader dat was ook wel een voetbaldier. En goed, dat klikte gewoon. En natuurlijk heb ik vroeger, toen ik in de puberteit zat, heb ik mijn vader ook wel eens vervloekt. Dat ik dacht van, niet zo streng of wees eens positief. Als ik een keer een goede wedstrijd gespeeld heb, maar hij was best wel kritisch. En terecht. Maar toen dacht ik ook wel eens van, je mag ook wel eens wat positiever zijn. Maar het heeft me wel gevormd en het heeft me wel geholpen, zeg maar, om steeds beter te worden. En, voor mij betekent nog steeds mijn vader alles voor me. Dan gaat Kelvin even op een goal staan. De rest pakt even een bal. En dan gaan jullie Eden aanspelen. En dan kaast Eden. En dan schieten jullie op Kelvin. Prima.
Ja, Sander was in principe een vrij rustige jongen. Alleen je kon natuurlijk wel zien, vooral met de training en het voetbal. Oh, met het voetbal. Dat hij er wel wat bovenuit stak. Dat is eerlijk. En vooral qua snelheid, techniek. Tweebenig destijds al. Dus ja, dat kon je er gelijk wel zien. Links, rechts en... Prima doelpunt. Jammer. Zodra dat hij dan de bal in de voeten had, dan ging hij eigenlijk door de verdediging heen alsof stond de tegenstander er niet. Ik geloof dat hij toen in de F's, F's was het volgens mij, toen maakte hij al 100 doelpunten in een seizoen of zo. Dat was eigenlijk onafvolgbaar wat hij toen al deed met een bal. Maar op dat moment vond ik het gewoon leuk. En dan denk je niet van, goh, ik ben de beste of zo. Daar ben je ook te speels voor, denk ik. Dribbel en schieten. Prima! Bovenhoek! Wat ook wel leuk is, dat heeft mijn vader toen via geregeld. Marco van Basten die speelde toen bij Ajax. En dat was mijn idool. En die heeft toen... dat was toen heel speciaal, ook als klein jochie natuurlijk. Maar ja, nu maak je het zelf, heb je het zelf ook vaak wel meegemaakt, dat soort dingen. Maar die had een hele grote poster van hemzelf. En had hij dan opgeschreven, succes Sander, op naar de volgende 100 goals. Groetjes Marco. Nou ja, dat was voor mij toen, dan ben je zo verschrikkelijk blij. En dan kan je alleen maar glunderen. Wat is er nou mooier dan dat ze op dat moment jouw naam toezingen. En ja, dan voel je je heel fijn en dan voel je op dat moment ook belangrijk, zeg maar. Hè? En gewaardeerd en dat is mooi. Het is gewoon genieten met die man. Techniek, wat die man op het veld laat zien, dat is fantastisch. Daarvoor kom ik naar het stadion. Vroeger vond ik het een hele leuke jongen om te zien en daarna kwam ik zijn voetbalkwaliteit te zien. En toen ben ik echt fan van hem geworden. Techniek, hè? Overzicht. Het mooie doelpunt maakt. Dus gewoon een mooie voetballer om naar te zien. Hij is geniaal. Hij had gevoel voor de positie. Met de bal kende alles. Ja, goed, het is geen Cruijff. Maar het is wel, voor het niveau in Friesland, is het waarschijnlijk wel een van de beste die er ooit geweest is. Het seizoen van Sander van der Heijden begint prima. Hij is wichtig voor het elftal en hij scoort zelfs maar de Holle. Een zeldzaamheid. Ik vond ook wel dat hij technisch aardig uitgevoerd was. Moet ik eerlijk bekennen. Ja, ik ben niet een ster in kopper, dus dat is heel simpel. En hij kwam gewoon en ik moet eerlijk zeggen, ik scheet in mijn broek voor die keeper hoor. Want ik denk als hij nou komt en die stomt die bal, dan gaat mijn kopper ook nog af. Maar die kwam niet en ik kon hem gewoon inkoppen. Via Snits komt Van der Heijden in de jeugd van Sportclub Heerenveen. Daar treft hij Foppe de Haan. Ja, dat weet ik nog wel. Dat is wel een schotje lien, mag ik zeggen. Het beeld wat ik hier heb van de voetbalschool, dat er voor hem zijn boerd stond. Maar links, rechts, geweldig binnenkant voet, technisch zeer vaardig. Maar wel heel flegmatiek. Hier wordt gescout en dat zijn de beste spelers uit de regio. En je kan ook zo weggestuurd worden als ze niet in je ziet zitten. En dan staan er weer 100 anderen voor je klaar, bij wijze van. Hij hier aardig talent, hè? Maar talent is beginnersgeluk, hè? En net meer dan dat. En dan gaat het erom dat je met je talent doorgaat. En ben je in staat om alles eruit te halen wat erin zit. Nou, daar hij toen wel met twijfel zo. Daar gaan we het om. Dus daar had ik uiteindelijk ik zei van oké, we doen het net. Tuurlijk, dan stort een wereld voor je in op het moment dat je het uiteindelijk hoort. En dan denk je van dan vloek je even in jezelf en dan baal je als een stekker. Van der Heijden gaat vervolgens naar Cambuur en breekt daar terug. Hij is erbij als de club in 1998 naar de Eredivisie promoveert. Dit is onvoorstelbaar. Dit is echt niet te beschrijven. Dit is echt onvoorstelbaar. En volgend jaar gewoon Eredivisie? Ja, nou, mooi kan dat niet. Dat vergeet je ook niet weer. Dus ik weet nog goed dat wij, dat was voor mij een doordeweekse avond, was dat in Zwolle, dat wij promoveren. En een feestje natuurlijk, een heel groot feestje, een nog groter feestje. En uiteindelijk volgende ochtend moesten we eigenlijk naar Sneek weer, daar woon je dan, dus dan daar slapen.
Ik weet nog goed dat we in de trein zaten met een puntzak patat en dat er gewoon allemaal mensen naar school en naar het werk gingen. En wij als een kanarie zo dronken in die trein zaten. En, als je erover nadenkt, het leek wel een paar servers. In de Eredivisie treft Van der Heijden de club die hem voortstuurde. En hij scoort in het Abel Enstra Stadion. Toen ik de eerste vakantie kwam, had er een periode gewoon echt goed voetballen. Dus hier ik best buurs kent. Hè. Dus ik heb me vergist, denk ik. Of ik, wie net een persoonlijk besluit, wie van die mij kan. Maar goed, dat ga je soms. En dat mag je dan ik maar gewoon accepteren. Maar het is dus eigenlijk een beetje een vergissing geweest. Ja, natuurlijk weer dat een vergissing. Hij hier al wat geduldiger geweest waren, want dat weer het hele. En we hebben de tijd jongen om te groeien en erom werk je. Dus als we toen konden wat we nou doen met jonge spelers, ja, dan hield het wel red. Daar ben ik heilig van overtuigd. Dat vind ik een heel mooi compliment. Ja. Ik moet ook eerlijk zeggen, ik vond het toen ook wel heel speciaal dat ik toen die 1-1 maakte in het Abel Enstra Stadion. En helemaal niet uit wraak of zo, want zo steek ik totaal niet in elkaar. Het was ook een beetje voor jezelf het gevoel van, goh, ja, nou, misschien hebben ze er wel naast gezeten. De carrière hier wel heel loos uitzien. Ja, en dat is niet de enige keer dat mijn carrière er anders uit had kunnen zien. Voor mij bij mijn oma en mijn ouders die waren op vakantie geweest. Nou, toen heeft mijn moeder gezegd dat het een vreselijke vlucht was en dat ze nooit meer zou vliegen. Ja, dat is me altijd een beetje bijgebleven eigenlijk. In 1998 krijgt Van der Heijden een uitnodiging voor Jong Oranje. Een enorme eer voor de jonge snitser. Daarna belde ik gelijk mijn vader op en die zei toen gelijk van nou ja, dan besef je dus wel dat je gaat vliegen. En toen dacht ik gelijk van ja, dat is waar en dat moet maar niet. Dus toen heb ik gebeld, heb ik teruggebeld en gezegd van ja, sorry, maar ik moet me aanmelden. Het is net zoiets van, ik zet me er roer in. Nee, nou ja, goed, ik heb een vliegangstcursus gedaan in Leiden. Die cursus kostte toen 2000 gulden. En er waren dan een aantal gesprekken, een aantal sessies. En op een gegeven moment in een simulator nog en uiteindelijk een proefvlucht naar Parijs, Londen of Milaan. Maar goed, daar ben ik nooit naartoe gekomen. Die simulator ook niet en die proefvlucht ook niet. Het was gewoon niet een haalbare kaart. Het was eigenlijk een kansloze missie. En het geld was ik kwijt en ik was nog steeds van mijn vliegangstaf. Dus. Het ben wel van die meisjes is met die wel eens wat aparte frats na. Hè? Het ben geen doorsnee meisjes. Hè? En dat is dus maar dat vliegangst. Voor 80.000 man maakt het niks uit te voetballen. Maar ja, als man bij een vliegtuig binnen 100 meter komt, dan bij jou zien had het zo wat. Ik denk dat het wel mijn carrière als voetballer wel beperkt heeft, ja. Dat denk ik wel. Als ik nou zag, Mark van Bommel ziet ik bij die selectie. Die speelt aan Sint-Saffels, de EK, groot toernooi. Ja, hoe zocht dat daar dan nou? Dat vind ik heel mooi voor hem. En ik moet zeggen, ja, die periode toen bij Jong Oranje, die vergeet je ook niet weer. Alleen, ja, het zijn jongens die wel allemaal een hele mooie carrière daarna gehad hebben. En ik heb ook een mooie carrière gehad, alleen dan op een eigen manier. En op een iets ander podium dan zij dat hebben gedaan. Maar hij is er geen spijt van? Nee, ik ben nou eenmaal zo. Ik kan dat niet veranderen. En ja, ik zou willen dat het anders was. Maar ja, toen ook. Maar het is niet anders. Dus ja, dan kan je hoog of laag springen. Maar het zij zo. Na de goede start komt er een dip in het seizoen van Van der Heijden. Hij rekt blessure en is daar toch even reserve. Boven dat wil Cambuur net praten over een nieuw contract. Dat frustratie van der Heijden. Het liefst sluit ik mijn carrière hier af. Hè. Dit is wel mijn club en ja, dat is geen verrassing ook. Alleen ja, als dat niet kan en als het niet mogelijk is en de club die kan maar geen contract aanbieden of we komen er niet uit of het gaat zoals het nu gaat. Ja, dan moet je toch op zoek naar wat anders. Zo simpel is het. Waarom na 1998? In de Eredivisie blinkt Sander van der Heijden wekelijks uit. Hij pikt regelmatig een goal mee en scoort op night in Heerenveen. Het gaat hem van de wien, maar boeten het voetbal om krijgt hij problemen.
Ik was jong, en iedereen was op school en iedereen was aan het werk. En ja, dan ga je toch een soort spanning ga je opzoeken. Het was ook niet zo dat ik daar elke dag 8 uur per dag zat. Het was voor mij ook een stukje ontspanning ergens wel. En dat je niet aan de druk van het voetbal hoefde te denken. Dan was je dat even kwijt en dat was op dat moment wel even prettig. En daarna ga je liggen en dan kom je weer in een fase dat je denkt van ja, waar ben ik mee bezig? Het ergste is dat je gaat liegen over waar je eventueel bent omdat je ervoor schaamt. Als jij naar een gokhal gaat en je zegt van ja, ik ga naar Leo toe. En, op een gegeven moment, nou, hoe was het bij Leo? En Leo zegt van ja, Sander was het niet. Ja, dan ben je aan het liegen en ja, dat is gewoon niet leuk leven. Het wie inderdaad op een bepaald moment was van dat het wel echt een serieus probleem aan het worden wie. En gelukkig is dat uiteindelijk goed houden. Maar ja, dat wie een lastige periode, ja. Je verdient gewoon iets meer geld dan normaal in het voetbal, dan in de normale maatschappij. Dus je kan het ook makkelijker missen eigenlijk op een of andere manier. En ik praat niet goed, alleen daardoor kom je wel minder snel in problemen. Ik heb genoeg verstand gelukkig gehad om de goede kant op te gaan. De goede kant op gaan. Zo makkelijk is dat nog net. Dat blijkt wel als Van der Heijden volgroeid is bij Cambuur en klaar is van een stap omheeg. Waldhof Mannheim is de nieuwe club van Cambuurspeler Sander van der Heijden. De Snitser had een contract tekenen voor 2 jaar, maar als de club promoveert naar de eerste Bundesliga, dan wordt het contract maar 1 jaar verlengd. Tuurlijk, ik wist wel dat ik altijd terug zou komen naar Sneek, waar ik ook naartoe zou gaan. Maar ik wist niet dat het op dat moment zo extreem was dat ik niet 1 of 2 jaar zonder Sneek zou kunnen. Ik werd daar gewoon doodongelukkig en ja, het enige wat ik wilde is gewoon naar mijn familie en naar mijn vrienden toe. En naar de stad Sneek. En daar in ieder geval weg. Ik denk dat heel veel mensen uit Sneek dat hebben. Dat als je eenmaal aan Sneek verbonden bent en geboren en getogen bent, heb je een bepaalde binding mee. En dat verlaat je niet zomaar. Dat is heel apart. Ik ben gewoon niet heel goed geïnformeerd en ik heb ook niet echt lang genoeg nagedacht over die beslissing. Ik heb een papiertje voor mijn neus gekregen met de bedragen wat ik daar kon gaan verdienen. En dat leek allemaal zo verschrikkelijk interessant. En toen heb ik dat getekend en achteraf was dat gewoon een hele foute keus geweest. Ik ben toen naar de training gestapt. Ik zei, nou ja, goed, het maakt me niet uit hoe. En dat tekengeld, dat hoef ik allemaal niet. En mijn contract, om mij verscheuren, maar dat maakt me allemaal niet uit. Maar ik zei, ik moet hier weg. Ja, hij wie heel wel waarom, dat klopt. Ik weet nog dat mensen om me heen die mij zo'n die in werken op zijn en dan neem het allemaal op. En goed, alles wie al in kannen en kruiken. En dat gaat uiteindelijk maar een x-aantal dagen worden. Het is halt sehr, sehr schade, ja. Wir hätten Sander van der Heijden gerne in Mannheim als einen sehr guten Stürmer verpflichtet. Van der Heijden meldt hem weer bij Cambuur. Maar nu nog een jaar in Ljouwert wil en zal hij er toch wat van maatje in Duitsland. En als ik het red, dan heb ik het voor mezelf overwonnen. Dus we gaan ervoor. Ja, toen ben ik weer die kant opgereden en toen ben ik halverwege gewoon teruggereden. Ik denk, ja, dan kan ik hier wel weer heen gaan, maar het is hetzelfde liedje. Dus ik ben, wat was het? Ik zat bij Köln, zat ik volgens mij. Ik denk, deze jongen die gaat rechtsaf naar Venlo en die rijdt weer naar boven naar Friesland toe. En die gaat weer naar Sneek en het is goed zo. Man lernt daraus, dass auch Fußballer nur Menschen sind und das muss man auch respektieren. Sander hier multimiljonair wezen kent en hier gewoon heel rustig leven kent. Nou, hij had er lang niet alles uithalen, maar dat weet ik wel. Maar hij had van de andere kant wel hele keuzes maken waar hij zich ook in viel. Hè. Ik had miljonair kunnen zijn, klopt. Maar ik heb het nou ook niet slecht. Dus. Voetballer Sander van der Heijden van Cambuur had zijn carrière in het betellen voetbal vaarwel zijn. Voor heel veel buitenstanders klinkt het misschien heel raar, want het is gewoon een droom voor heel veel mensen om profvoetballer te zijn. Maar ja, ik heb het nou zo ervaren van de laatste 6, 7 jaar dat het een heel mooi spelletje is, maar dat het niet een droombaan is. Of voor mij in ieder geval niet. Of je moet er tegen kunnen en dat kan ik niet. Iedereen die speelt gewoon voor zichzelf. Iedereen. En dat snap ik aan de ene kant wel, want het is je brood.
Hè? Dus je moet zo goed mogelijk presteren om zoveel mogelijk te verdienen. En des te makkelijker heb je het thuis. Dat begrijp ik allemaal wel. Maar het moet ook leuk zijn. Ik heb wel meegemaakt dat er een speler dingen van een trainer wist. Dat hij gechanteerd heeft om anders dingen naar buiten te brengen. En omdat hij dan moest spelen. Hè? Hij moest spelen, anders zou hij dingen naar buiten brengen. En prompt speelt hij. Dan kan je trainen als een malle, als een bezetene. Maar goed, dan zul je op het moment, als hij op jouw positie staat, en dat was bij mij niet het geval, maar dan zul je nooit gaan spelen. En dat heeft er niks mee te maken of je nou goed bent of niet, of goed traint. Kijk, en dat soort dingen, dat zal er bij mij nooit ingaan. En toen ben ik naar amateurs gegaan en op dat moment heeft iedereen een mening over je. En de eerste 1000 man, zeg maar, die een mening over je hebben, die denk je van, weet je, lekker belangrijk. Maar op een gegeven moment, je bent ook mens en je hebt ook gevoel. Kijk, als je het op een gegeven moment zo vaak hoort dat mensen dingen over je zeggen, van wat een sukkel en wat achterlijk en had miljonair kunnen zijn, hoe dom kan je zijn. En daar heb ik wel een periode, heb ik me slecht gevoeld. Tot ik op een gegeven moment zelf bij mezelf dacht van, weet je, laat die mensen. Van der Heijden ziet het naar plezier en vindt dat bij ONS. Lekker voetballen, te geren met zijn maten, waaronder ook Leo de Wacht. Hij weer 4 te goed hè, voor dat niveau. Ja, dat klopt. Ja, misschien wel. Maar ja, het was wel heel leuk. En dat is me ook wat waard, hè? Ja, we hadden gewoon supervolle feesten. Dat wie echt. En dat kan meestal dus zich net voorstellen, maar dat wie echt zo. Er waren 19 man in de selectie, er waren 17 die rookten. Dus dan zaten we dan in die catacombes, zeg maar, zaten we aan het roken en voor de wedstrijd al. Nou ja, goed, en dan moesten de scheidsrechters kwamen naar binnen. Nou, die kwamen in één grote blauwe walm. Die wisten niet waar ze... Die konden niks meer zien, zeg maar, bewijzen van. En we gingen het veld in en op dat moment was iedereen bloedfanatiek. En met één doel om gewoon een wedstrijd te winnen. En op het moment dat die wedstrijd gewonnen hadden, dat was het eerste wat we deden, een kratje bier in de kleedkamer. Nou, werden er 24 flesjes gedoopt. Nou, en dan gingen we weer feest vieren. En dat ging week in, week uit, ging dat zo. En niet dat zuipen en roken een basis van succes is. Alleen, ja, het was zo leuk. Dus ja, en dan heb je heel veel plezier met z'n allen. En dan doe je in het veld ook een stap harder voor elkaar. Dat is gewoon een feit. Ja, we speelden gewoon echt iedereen van kastje in de muur. Ja, uiteindelijk werden we kampioen in hoofdklas. Met een begroting van ONS wat gewoon niet te vergelijken was op dat moment met andere teams uit die hoofdklasse. Ja, dat is heel bijzonder. Na 4 jaar ONS Snits maakt Van der Heijden een comeback bij Cambuur. Als een verlenen zoon wordt hij binnenhellen. Ik ben teruggegaan om ooit nog een keer met Cambuur in de Eredivisie te gaan. Het feest van Jontje 98 weer hel je. Ja, en dat was mijn enige ambitie. Zo simpel is het. Ons veld, dit is onze finale en dit wordt onze promotie. Afgesproken? In 2009 wordt de droom van der Heijden haast realiteit. Promotie is heel dichtbij, maar na strafskoppen gaat het mis. Het komt keihard aan. Wat ik nooit echt kan accepteren, en dat zal ook nooit gebeuren, dat ik toen die wedstrijd niet uitgespeeld heb. En ik ben van mening, als ik toen die wedstrijd uit had gespeeld, had ik misschien, voor je gevoel, waren we dan gepromoveerd geweest. Ja, dan denk je achteraf nog wel eens van, gadver. Misschien had ik er een spuiten moeten douwen op dat moment.
of een hele apotheek inslikken naast het veld en dat ik nog 20 minuten door kon. Ik had gewoon in het veld moeten staan en ik had een penalty moeten missen, bij wijze van. Als er iemand gemist had, dan had je het zelf maar moeten doen. En je hebt er zelf geen aandeel in gehad op dat moment. En daar baal ik het meest van. Van der Heijden neemt een opvallend besluit. Hij wil eerst nog graag een jaar verder, maar hij neemt na dit seizoen toch definitief afscheid. Ja, wij stoppen met betaald voetbal. En gaan terug naar ONS. Ja, daar ben ik heel blij mee eigenlijk. Het is wel een druk van mijn schouders af en gewoon lekker rustig in de kop nu. En wat zou je allemaal missen? Hoe hij met fans omgaat en met supporters. Want hoe doet hij dat? Ja, leuk. Hij heeft altijd in voor een praatje en ja. Laatst hadden we hier supportersfeest en de hele tijd ook met hem gepraat. En dan zie je toch wel dat de meneer ook maar zo'n hartje heeft. En dat het eigenlijk zo'n hele gewone normale jongen is. Eigenlijk van het volk ook hier. Je hoort gewoon wel altijd klaar te staan voor supporters en voor sponsoren. En dingen die gevraagd worden moet je gewoon doen. En dat is ook nog wel eens leuk hoor. Het is niet zo dat er echt helemaal niks aan is. Alleen, ja, het is soms wel veel. Daar ben ik ook wel een beetje klaar mee. Ja, gewoon lekker een beetje in anonimiteit leven en gewoon alles normaal kunnen doen en niet altijd aangekeken worden als je iets doet. Nee, gewoon lekker jezelf kunnen zijn, altijd. En dan komt het moment van het afscheid. 1 april speelt Sander van der Heijden zijn laatste wedstrijd in het Cambuur-shirt. Hij is blessure, maar hij mag toch invallen om zijn laatste stappen in het Cambuurstadion te zetten. Come here, oh my star is fading. I swerved out of control. And if I'd only waited, I'd not be stuck here in this. Ik heb altijd met vol trots heb ik een geel-blauwe shirt aangetrokken. En bedankt voor echt heel veel kippenvelmomenten. Het gaat jullie allemaal goed en bedankt voor En nou gaan we weer genieten van het spelletje bij ONS. En dan gaan we hopelijk nog een keer promoveren. Dan is het cirkeltje helemaal rond. En daarnaast ga ik druk bezig met mijn trainingspapieren en mijn trainingscarrière en oefenmeester 1 volgend jaar. En hopelijk in de toekomst een leuke, gezellige, eerlijke, goede trainer te worden. In het betellen voetbal? Ja.
Is hij grutsk op die? Ja, laat ik het zo zeggen. Mijn moeder en mijn zus zeggen van wel, dus dan zal het zo zijn. Ja, dat denk ik wel. Ik weet zeker dat hij wel trots is op het feit dat ik gewoon de persoon ben hoe ik nu ben. En dat ik daarnaast, dat vond hij het belangrijkste. En dat ik daarnaast toevallig redelijk tegen een balletje aan kon trappen, vond hij heel mooi. En daar was hij ook heel trots op. Maar ik denk vooral trots op de persoon hoe ik mezelf gevormd heeft en hoe mijn ouders me ook gevormd hebben. En ik denk dat hij daar ook trots op is.